Goedendag, goedendag. Hoe gaat het met jullie allemaal? Met mij gaat het prima. Ik hoop met jullie ook alles oké. Ik hoop met jullie ook alles lekker. Met mij gaat het goed, prima, met de naam van God. Met de wil van God gaat alles prima, alles gaat lekker. Ik hoop bij jullie ook. Ik hoop dat alles ook goed gaat met jullie. Vandaag is een mooie dag van de Heer. Daarboven. Mooi zonnig weer. Geniet ervan. Lieve mensen, over de verkiezingen gesproken. Mina VAP sanimi de no. Dus if you no lobby model, dan ga je gewoon weg. Dan scroll je gewoon verder. Maar no contact lau sani. No zo kan dat. Je kon zoeken kosi zomaar. En me blokkeren je. Want no na VAP sanimi de. Lieve mensen, 25 mei is het zover. Dan hebben wij weer verkiezingen. Oké, iedereen is aanwezig, maar ik kan nu niet alles lezen hoor, want ik ben aan het rijden. Eigenlijk if je rijdt dat is go to kies je naar Bokeuring. If je rijdt dat is go to kies je dat je telefoon naar Bokeuring. Maar meneer rijdt zo trangen en ik mag dat eigenlijk ook niet doen. Maar ik rij niet hard en het is rustig hier. Oké, lieve mensen. 25 mei is het zover, hebben wij verkiezingen. Ik ben van de VAP. Ik ben een van de sprekers van de VAP. Een van de woordvoerders van de VAP. Ik werk voor de VAP. Ik heb een mooi salaris bij de VAP of van de VAP. En ik ben Chan dankbaar dat Chan mij weer in de partij heeft genomen. En hij heeft me een mooi salaris gegeven. Ik ben hem dankbaar. Want ik was een tijdje gestopt met de politiek. Ik deed bijna niets meer. Ik was alleen maar bezig online op Facebook. Ging ik live en zo. Toen heeft 2022 kreeg ik een oproep van Chan om weer mee te doen met de VAP. Maar ik was te druk bezig met mijn Facebook activiteiten en zo. Dingen op Facebook. Eigen live programma's en zo. Dus 2022 had ik geen zin om weer actief mee te doen met de politiek. En ondertussen zeg maar in dat jaar daarvoor ook heb ik meneer Asabina een tijdje geholpen. Ik was de ondersteunende woordvoerder van BEP. Een van de sprekers van BEP was ik, dus ondersteunende woordvoerder. Dus dat betekent dat je kreeg meneer Asabina, dan kreeg je meneer Dikang, dan kreeg je Benny Miranda. Ik was ondersteunende woordvoerder van de BEP. Dus ik viel onder meneer Dikang bij de BEP. Ja, zo was het. En ik heb een tijdje geholpen daar. Toen heeft de VAP mij weer een paar keer benaderd. Een aantal keren benaderd. In 2022 ook weer benaderd. En vorig jaar ben ik weer benaderd om mee te doen met de VAP. Ik kreeg een mooi salaris aangeboden. Ik zei ja, toen ben ik akkoord gegaan. En het is nu bijna een jaar. Ik weet het niet precies hoor, maar ongeveer een jaar al ben ik werkzaam voor de VAP. Ongeveer een jaar, ongeveer zo, werk ik voor de VAP. Ik heb een mooi salaris. Ik ben Chan dankbaar voor dat. En ik ben Chan ook dankbaar dat hij mij weer heeft genomen in de partij. Ik ben hem dankbaar voor dat. Oké, lieve mensen. No na VAP sanimi de. If you no lobbying. No kon schrijven lau sani. No kon zoeken aandacht zomaar, want me blokkeer you. En dan kan de me kosi you. Dan me blokkeer you. Want no na VAP sanimi de.
Ano samatori met taki. Ano tra partijen sanu met taki nono. Maar in de politiek mogen wij over iedereen praten. Hè? In de politiek mogen wij over alle partijen praten. Over NDP, over ABOP, over NPS, over noem maar op. Over alle partijen mogen wij praten. Oké, het is wel waar dat ik het niet vaak over de NDP heb. Maar ik heb ook niet zoveel boodschappen voor NDP aan de NDP. Want ik heb ook bijna geen last. Ik heb ook bijna geen last van de NDP'ers. De NDP'ers die komen me niet lastigvallen. Die komen ook geen dingen schrijven onder mijn dingen en zo. Een tijdje geleden had ik een beetje last van meneer Marcel Oostburg. Toen waarschuwde ik hem. Toen is hij ermee gestopt. Een tijdje terug had ik ook last van meneer Makou. Toen heb ik hem gewaarschuwd. Toen is hij ook ermee gestopt. Dus ik heb geen last van NDP'ers op mijn tijdlijn en zo. Ze komen me niet kletsen, ze komen me niet lastigvallen. De meeste mensen die ik blokkeer, zijn mensen van de ABOP. En jullie zien mijn bloklijsten dat de meeste mensen die ik blokkeer, zijn bijna allemaal, de meeste zijn ABOP'ers. Dus ik wil geen last van niemand hebben, dan is er niets aan de hand. Ik ben bij de VAP, ik werk voor de VAP, dus ja, je moet dat gewoon respecteren. Vandaag heb ik ook weer last gehad van meneer Naldo Oscar. Naldo Oscar is een hele grote ABOP'er. Naldo Oscar, gisteren kwam hij weer op mijn tijdlijn schrijven. Hij schreef, ja Benny Miranda, je bent Busikonde Sama, je hoort bij de ABOP. Ik zei hem, je moet dat niet meer doen, ik ben bij de VAP. Vandaag kwam hij weer, Naldo Oscar, hij schreef, Benny Miranda, je bent Busikonde Sama, je moet bij de ABOP, je hoort bij de ABOP, je bent Busikonde Sama. Mi wraak, mi kose mars, mi blokkering. Naldo Oscar, mi wraak, mi kose mars, mi blokkering. Omdat mi bardes maar die omelezi dat no confirmi, no confal mi lastig, maar soms de neere, de ne arki. En iedereen ziet het ook dat ik nooit mi nego veerding, nooit mi nego val de lastig, nooit mi nego kletsding. Maar eeuwig de kon zoeken aandacht naar mij, eeuwig de kon val me lastig. Ja, dat zo lees je dat me weer toe toch. Zo lees je me weer toe. Je mag kombaar odi, je mag komen groeten, je mag kombaar odi gewoon, maar je moet niet vervelend komen doen. Ik heb er geen zin in. Mino heb zin in de sandati. Dan je blokkeer je gewoon puro. Mina VAP mi de en mina VAP sani mi de. Ik ben Chan dankbaar dat Chan die mo kon naar VAP. En apaisa boom. En na bijna wajari kami de na VAP. Me uroko ki VAP. En mino mag lei. Me kisi mi paisa. Me kisi mi paisa op tijd. Alla mi paisa me kisi op tijd. Dus mino mag lei ki VAP. Lieve mensen. En verder. 25 mei hebben wij verkiezingen. 25 mei is er zover, hebben wij weer verkiezingen. En misabi dat alle de followers voor mij naar silent. Ik heb bijna 50.000 followers mee abi. Heer VAP toch, heer VAP. Na president Chan nomo abi followers moromi. Na president Chan nomo abi followers moromi. In heer VAP. Baka Chan na Benny Miranda. Nanga de meeste followers in VAP. Hoe kan checken, Luku heeft melee. Dus in een heer partij VAP. Na Chan nomo abi followers morobi. Baka Chan na Benny Miranda. Nanga de meeste followers. En ala gado de me blokkeer sama. Want desma sami e blokkeer. Desma dati. Die zijn geen friends. Desma dati ano friends voor me. Desma ano matif me. Alla gado de me blokkeer 20 sma. Alla gado de me blokkeer soms 30 sma me blokkeer puro.
Ik heb nog steeds bijna 50.000 followers. Is dat zo, want ik 50.000 followers? If me go make wat meer no na omesma make fake accounts. Na omesma make fake accounts voor ben meer aan dat poti na TikTok. En meer desma e verdien money. Desma e verdien money dat nanga mi materiaal. Nanga mi video's. Desma e verdien money na TikTok. Ben meer aan dat nooit one day me go post wan sani na TikTok. Oké, lieve mensen. 25 mei, dat we abi verkiezingen pakken. 25 mei. 25 mei is er zover dat we abi verkiezingen. En we moeten sabi dat die VAP, we moeten potengi VAP. Omdat dat contradictie, wij kunnen niet zonder VAP. VAP, minotaki VAP wawang hier, minotaka sandati. VAP moet samen naar partners. En die partners dat die anomi e bepala sandati. Na desma op bepala sandati. Maar sowieso VAP, a presidentschap, a bugona VAP. Dat we voor VAP, dat we zitten samen naar partners. Maar a presidentschap, a bugona VAP. Want wij van VAP, na we sabi sana politiek, na we sabi van politiek edu, sabi. En daarom Papa Chan, vader Chan, president Chan. Daarom amateke mi baka aini VAP. Inke wan voor de woordvoerder voor VAP. Wan voor de takiman voor VAP. Hey, if you want niet trouwen voor de takiman voor VAP. If you want niet trouwen voor de woordvoerder voor VAP. Dat wan taki ano lau kasi imus enyang. Ano lau kasi imus enyang. Imus e beheersen Nederlands taal. Boom. Dat nou voor de vereis voor de man. Je moest beheersen aan Nederlandse taal. Boom. Je moest man taki boom. Je moest go naar scoren. Na ome vereis. Minanga chantaki na olifant ome lazy. Voetrouwen voor de woordvoerder voor VAP. Je moest taka Nederlands taal. Boom. Je moest go naar scoren. En je moest masabi taki boom. If een journalist zende kayu. Je moest man taki na journalist. Mi journalist nee zende kayu mi zomaar. Journalisten nee zende kayu mi zomaar. Aso wama meka vrij postuk. Aman kom uit Nederland kom. Aman kom uit Nederland. Tena Nederland aman kom uit kom. Aman berekent dat jou zende kayu beni miranda kotaki. Wan bala de kayu bala pengel. Bala pengel voor kulturu TV. Aman kom uit. Aman nationalista Nederland. Aman kom uit Nederland kom. Aman berekent dat jou zende kayu beni miranda voor VAP. Meke beni miranda kom. Kom beantwoord vragen. Mitaka boom, mitaka nga de man fmi, mitaka nga de man chan, mitaka nga de man so de man tak so wama sende kai mere. Fa waka mi kan go talk. Wa minai go na de TV na nga de sandat minai go so mar so moro, minai go so fur moro lek. Fosi. Ta chan so mitaka I kan go na de man tak I kan go na ma want you tranga I kan go. Dam go miti pengel, journalist pengel. Dat de vragen sa mai konanga entok. De vragen sa journalist pengele konanga eng. Mitaki klem pengel. Misref na Nederland micro. Misref je verstaan Nederlands. Pengel no man klem mi. Mitaki klem pengel. Pengel no man seke. Mitaki klem man. Amai ko aksi mi om vragen. De vragen sa mai konang. De vragen sa pengel chai komiti mi. Mi piki ala de vragen of pengel taki.
taki klempengel. Pleng ama be ma seke. Want toen lees Jeral voor de TV ben ik vrij postig dat itu. Jeral sende kaimi. Mereka tak oké sende kaimi abudam yokong. Mi godape. Jeral konami tapu anga om me vragen. Jeral konami tapu anga om me vragen. Chaipi vragen. Jeral chaikong. Mi taki dape klem Jeral dape. Jeral ama seke. Mi taki dape klem Jeral. Klem Jeral dape. Jeral ama seke. Ama tagi mi taki ai beni miranda ye. Ai bia ye taki tu. Taki dape klem Jeral. Jeral ama seke. En dat na beni miranda. En dat de man sabi. Daarom mina igo taki sam zoma. Mina igo. De journalisten van Konde apoy taki angami. De journalisten van Konde ja. De man swaki gimi. De man swaki gi beni miranda. En dat daarom VAP potimi enke wan voor den taki man voor VAP. Wan voor de woordvoerder voor VAP. If je wan contact aan beni miranda da je moet tanga. Je moet tanga. Anopiki zo kasi imenyang. Oké, mensen. Even serieus nu weer. 25 mei is er zover. Dan hebben wij weer verkiezingen. Wij hebben weer verkiezingen. En zoals ik had het al eerder verteld. In 2022. In 2022 vroeg de VAP mij ook al om mee te doen. En dat jaar hè. Dat jaar. En dat jaar daarvoor werd ik ook gevraagd om mee te doen. Ja, ik had er geen zin in, dus ik deed maar. Ja, toen deed ik niet mee. Ik was bezig met eigen dingen en zo. Dus ik vond het niet nodig om mee te doen. En ongeveer een jaar geleden vroegen ze mij weer om mee te doen. En ik heb ja gezegd. En sindsdien doe ik mee met de VAP. En ik ben bij de VAP. Mina VAP, mi denono, mina VAP, mi orokoki. Lieve mensen, 25 mei hebben wij weer verkiezingen. Jullie moeten allemaal weten dat wij op de VAP moeten stemmen. En wij van de VAP, wij zullen het samen met anderen doen. Wij gaan niet alleen regeren of zo, dat gaan wij niet doen. Maar wij gaan wel bepalen met wie wij gaan regeren. Dat is eigenlijk het systeem van ons. Wij gaan bepalen met wie wij gaan regeren. En wij hebben geluk gehad. Wij hebben een wetwijziging doorgevoerd. Met betrekking tot de artikelen 9 en 24 van de grondwet. Ter zake evenredigheidsstelsel, dan wel onevenredigheidsstelsel. In verband met de gelijke behandelingen. Hebben wij dus de artikelen 9 en 24 gewijzigd. De artikelen 9 en 24 die moesten eigenlijk uitgelegd worden door de heren van de ABOP. Dus die artikelen die moesten uitgelegd worden aan het volk van het binnenland en zo. Over zeg maar die wijzigingen, hoe het allemaal werkt. En wat eigenlijk de consequenties daarvan zijn. Maar de mensen van de ABOP die hebben dus verzuimd om dat uit te leggen aan de binnenlandbewoners, waardoor zij eigenlijk nu niet up-to-date zijn. Dus ze zijn niet up-to-date, dat betekent, ze weten eigenlijk niet hoe het eigenlijk precies allemaal werkt. Maar de artikelen, de gewijzigde artikelen, dus de artikelen 9 en 24, betekent niets anders dan dat de grondwet bepaalt. Wij weten dat de artikelen 1 tot en met gaat over de vrijheid van meningsuiting, gelijke behandelingen, dat wij alles mogen zeggen en alles mogen praten enzovoort. En niet vergeten, de artikelen 1 tot en met, die zeggen ook en die bepalen ook dat wij dus, dat de artikelen 1 tot en met versterkt wordt door diverse verdragen van de rechten van de mens met betrekking tot vrijheid van meningsuiting en de fundamentele rechten van de mens, die zijn ook gebezigd in de artikelen 1 tot en met van de grondwet. En de grondwet zijn hogere bepalingen dan de gewone andere wetten. Ben je meer aan dat, hè? Gesprekstofbaas ben je meer aan dat. Vocabulairbaas. Na mi leerde maar die zin niet.
Na mi leerde maar die van de wetten Euroko. En lieve mensen, de wetten die zeggen dan dat zeg maar de artikelen 1 tot en met, dus ter zake gelijke behandelingen enzovoort. En als wij de artikelen 9 en 24 van de grondwet, zeg maar in verband met de evenredigheid, dan wel onevenredigheidsstelsel, die artikelen die zeggen over bijvoorbeeld, zeg maar, in Brokopondo was het zo dat als je daar bijvoorbeeld 600 stemmen hebt, dan heb je bijvoorbeeld 2 zetels al. En in Marowijnen, als je bijvoorbeeld 600 stemmen hebt, dan heb je ook al 2 zetels bij wijze van spreken. Dus dat is dus zeg maar wat aangepast is in artikelen 9 en 24 van de grondwet. En artikel 9 en 24 van de grondwet, die zeggen dat wij, dus de artikelen 9 en 24, zeg maar de overige gebieden in Paramaribo, Suriname, zoals Paramaribo, Wanica, etc. Dus het verschil, zeg maar, in dat kader is dan dat er een vereis bestond dan voor Wanica en Paramaribo, dat je dan dus zeg maar 7000 tot 8000 stemmen moet hebben voor 1 Wankodo zetel na. Voor 1 Wankodo zetel na, dat je moet abisebi dus uit dus sama. Voor vinden Wankodo zetel na. Dus eigenlijk, zeg maar, over discriminatie gesproken in dat kader en onevenredigheidsstelsel gesproken in dat kader, wil dat eigenlijk, dat impliceert dan dat eigenlijk, zeg maar, als ik het expliciet wil uitleggen, dan zegt dat de artikelen 9 en 24 een beetje discriminerend bezig waren, zeg maar. Omdat zij dan bepaalden dat voor Brokopondo heb je 600 stemmen om bijvoorbeeld 2 zetels te krijgen. In Marowijnen heb je bijvoorbeeld 1000 stemmen om 2 zetels te krijgen. En in Wanica heb je 7000 stemmen nodig om 1 zetel te krijgen. Of 8000 stemmen om 1 zetel te krijgen. Dus dat is dan een beetje discriminerend eigenlijk. Dus wij hebben dus de artikelen 9 en 24 gewijzigd. Waardoor dat dan nu bepaalt dat wij een evenredigheidsstelsel krijgen. En dat betekent, moet ik dat ook weer uitleggen? En dat betekent dat als er sprake is van een evenredigheidsstelsel, dan Marowijnen, Brokopondo, etc. Dan ja, man vindt de zetels mo aan 1000 stemmen. Dat na heel verhaal. Ja, man vindt de zetel mo aan 15.000 stemmen. En gelet op het aantal inwoners, zeg maar bijvoorbeeld van Brokopondo en van Marowijnen en van Sipaliwini, etc. Om een zetel Brokopondo heb je volgens mij 2. Volgens mij 2 hoor, neem me niet kwalijk. Volgens mij Sipaliwini heb je 4 zetels, volgens mij. En ik denk Marowijnen heb je 3 zetels. Koroni heb je 2 zetels, volgens mij. Para heb je 3 zetels, volgens mij. Of 4, ik weet het niet zeker. Maar dus zeg maar, die kleine districten en zo, die zullen dan verminderd worden in zetels, zeg maar, in die telling. Dus die telling van, zeg maar, het aantal zetels van hen. Want eigenlijk, die wijziging van de artikelen 9 en 24, eigenlijk komt dat erop neer dat wij dan bijvoorbeeld, de wet zegt nu dat te weinig mensen daar wonen. Dus zeg maar, het aantal zetels zal verminderd worden. Daar komt het eigenlijk op neer. Na mi egide maar les over politiek toch. Na mi leerde maar deze politiek sani. Na mi egide sama ja les over politiek. Oké, Asari is genoeg geweest. Apisi dat Sari even. Want daar lees je zal leggen uitpakken. En even over een ander punt. Beste meneer Amoxie. Wel edel gestrenge heer Amoxie. Mi otaki wan tafashi anga you know. En mi otaki tapu een heel niveau anga you know, meneer Amoxie. Mi otaki mi otaki wan ta jargon anga you. Dat wan taki mi otaki anga you know tapu een universitair niveau mi otaki anga you. Want mi zeef ik go naar universiteit toe. Naar psychologie, mi studeren in Nederland. Dus bala Amoxie mi otaki tapu een heel niveau anga you know. Meneer Amoxie, goedemiddag. Goedemiddag, gaat met u. Ik hoop dat het goed gaat met u. Met mij gaat alles prima.
Ik wil u even het een en ander uitleggen over de wetten zoals bedoeld in onze burgerlijke wetboeken, dus van Suriname. En ook wat aangaande de rechtsvorderingen met betrekking tot internationale verdragen voor de rechten van de mens. En natuurlijk onze fundamentele rechten van de mens, die gebezigd zijn in de grondwet. Dus de rechten, gelijke behandeling, etcetera, etcetera. Meneer Amoxie, de wetten die zeggen dat een uitgegeven perceel bijvoorbeeld, dat iemand heeft een 20 hectare perceel gekregen van de overheid of zo, bijvoorbeeld. Dan bepaalde wetten, dus de wetten, dat zeg ik niet, dat bepaal ik niet. Maar de wetten die bepalen dus dat de overheid heeft geen rechten om een eerder verstrekt 100 hectare grond terug te pakken. Dat mag niet. Dat zegt de wetten. Wanneer zou dat mogen bijvoorbeeld? De wetten zeggen dat bijvoorbeeld, stel dat iemand heeft een 100 hectare perceel gekregen voor bijvoorbeeld veeteelt of veeteelt of landbouw of noem maar op. En betrokkenen die gaan daar een discotheek bouwen of weet ik veel wat. Dan zeggen de wetten dat eigenlijk dat het terrein dan gebruikt wordt eigenlijk in strijd voor haar oorspronkelijke doeleinden. Dus voor haar eigenlijke doeleinden. Dat zeggen de wetten, meneer Amoxie. En wanneer wij praten over bijvoorbeeld gelijke behandeling, gelijkheidsstelsel, met betrekking tot bijvoorbeeld vergunningen enzovoort. Burgers die onbepaalde tijd vergunning hebben, dat mag je niet afpakken met leugens, meneer Amoxie. Dat mag je niet afpakken met leugens. Dat mag je niet gaan afpakken met verzinsels. Wie voor abop gantangi ugoleri den wetten. Ugonasco goleri den wetten. Je mag dat niet gaan afpakken met leugens. De wetten zeggen dat om bijvoorbeeld een onbepaalde tijd verblijfvergunning te gaan intrekken of afpakken, dan moet je een grondslag hebben. En die grondslag, de primair, onherroepelijk, vragen de wetten een grondslag voor een strafbaar feit. Welke strafbaar feit heeft betrokkenen gepleegd? Wat is er ter grondslag? Wat heb je ter grondslag? Welke overtredingen, welke zware overtredingen, misdrijven heeft betrokkenen gepleegd? Dat zeggen de wetten, meneer Amoxie. En de wetten die vragen ook dat dat betrokkenen eerst moet veroordeeld zijn voordat je dan gaat ouwe hoeren of wel lullen aan een verblijfvergunning, etc. Een verblijfvergunning, dat is niet zo dat een minister, zoals bijvoorbeeld eerder geprobeerd, dat een minister zegt, ja, ik heb het gegeven en ik vind zijn gedrag niet goed, ik pak het terug. Nee, dat zeggen de wetten niet. Dat is niet zwaarwichtig genoeg om een verblijfvergunning in te trekken. De wetten zeggen, als je bijvoorbeeld achterop gaat lezen, dan zeggen de wetten dat als je een verblijfvergunning wilt afpakken, wilt intrekken, dan moet betrokkenen een zware delict gepleegd hebben. Bijvoorbeeld, ikishama anga omegoni, i betrap ama anga omegoni, amango fufu du omensani, ome overtredingen. En er zijn bewijzen, wettig bewijzen. Dan mag u daaraan denken. Niet met midenki, of ik vermoed, of amankosi mi, of amankosi amandati. Dat zijn geen bewijzen, Amoxie. Om te gaan kletsen, om te gaan peuteren aan een verblijfvergunning, ofwel een eerder verstrekt document of wat dan ook. De wetten werken niet zo. Jullie kennen de wetten niet. En dat is eigenlijk het probleem. Als wij mensen plaatsen op posities, op bepaalde instanties die de wetten niet kennen, dan krijgen we zulke domme handelingen. En dan krijgen we alleen maar problemen. En ja, als wij ongeschoold mensen plaatsen op bepaalde posten die de wetten niet kennen, ja, dan gebeuren zulke dingen. En ja, ik betreur het eigenlijk dat zulke dingen eigenlijk dan steeds plaatsvindt. Want ja, het is niet
bevorderlijk voor het land en het niveau van het land. Dus eigenlijk, mensen die ongeschoold zijn, die de wetten niet kennen, die moeten wij gewoon niet overal plaatsen en zo. Want ja, dan nemen ze verkeerde beslissingen en dan zetten ze mensenleven in gevaar. Benny Miranda, na mijn gesprekstofbaas. Ik ga offline, ik ga jullie groeten. Tot snel weer. Ciao. Hoe kan ik nou party LAC? Hoe kan ik nou party naar Facebook, naar TikTok, naar Instagram, etc. Maar if je kon kosi sama me blokkeren. If je kon blokkeren sama me blokkeren. If je kon kosi sama me blokkeren. If je kon beledigen sama me blokkeren. If je kon gaan lolotaki, me blokkeren. Fijne dag, groetjes, bye bye.